heren, jongens en meisjes, ook namens de gemeente Kerkrade wil ik jullie van harte welkom heten hier op de markt in Kerkrade. Ondanks de weersomstandigheden is het goed om te zien dat jullie toch in zo'n grote getalen hier opgekomen zijn. En ik denk dat we daar zo meteen een mooi feest van gaan maken hier in Kerkrade. We zijn er in ieder geval hartstikke trots op dat de sterkste man van Nederland hier in Kerkrade gehouden wordt dit jaar. En ik wil de deelnemers heel veel succes wensen en ik wens jullie allemaal heel veel plezier vanmiddag. Ja, we hebben één. Mijn zoon doet mee, Johan Langhorst. Oké. En goede vriend Jan Wagenaar. Hoe staat hij ervoor? Het eerste onderdeel ging redelijk voor zijn doen. Had hij nog 3 achter hem. En de boom was hij net derde ex-eco met Jan, 160 kilo. Dus dat was netjes. Oké. En wat schat u voor kansen in de eindklasse? Nou, ik hoop dat hij bij de eerste helft zit. Dus eerste 6, hoop ik. Hij is 26, hij doet nou voor de 4e keer mee bij de senioren. Hij is 3 keer kampioen van de junioren geweest. En heel langzaam wordt hij elke keer een stukje sterker. Dat. En wat vindt u van de entourage? Ja, prachtig. Het weer? Heel mooi stadhuis. Het weer valt me tot nu toe mee. Maar ja, leuk. Alleen een hoop Duits sprekende mensen. Een hoop Duits sprekende mensen? Ja. Oké. Ik stond naast iemand, ik zei, we een beetje aan het uitleggen hoe het ging. En toen vroeg ik waar ze vandaan kwamen. Toen zeiden ze in het Duits uit Kerkrade. Maar ze spraken dus Duits. Applaus voor Jan Wagenaar. Ga zitten, kom. U heeft de hond meegenomen, meneer, de sterkste man van Nederland. Ja, de sterkste. Absoluut voor Jan Wagenaar. Hij is wel ook nog de sterkste Lemberger geweest, maar 2 maanden geleden. Dus, En ze blijft hier gewoon zitten. ja, ja. Ah oui, monsieur. Vind het knap. Ja. Dank u wel. Ja. Ik vind het wel heel knap en ik zie wat ze allemaal optillen en trekken, dat ik denk van, ja, dat een mens dat überhaupt kent. Dus dat, ik stond er met bewondering wel aan te kijken. Ik hou er van tevoren niet zoveel mee, maar wanneer ik dit zie, ben ik onder de indruk. Nou, het is natuurlijk weer een fantastisch evenement. Vooral het NK wielrennen gehad. Deze dag het NK sterkste man van Nederland. Ja, super trots en voor heel Kerkrade ook. Het is slecht weer, maar er komen veel lui op af. Dus wat dat betreft zijn we weer heel erg trots dat we dit voor elkaar hebben gekregen. Dit is gewoon werk voor ons. Ja. Wij maken reclame. Maar jullie hebben dat niet. Ik vind het wel leuk om te zien. Ik vind het wel leuk om te zien. Maar je bent niet persoonlijk gecharmeerd. Nee. Ik zou uit mezelf niet helemaal hierheen komen om... Dank u wel, hè.
voor